Riegen auto's en riegen mensen. Nevens de inwoners van de Westhoeken had het nog neersa drokwest beharen op een zeediek. En dat alles voor de kunst van Ibi Potlaats. Want juster wie die vergezen op te heljen. Ze komen er zelfs heel voor uit Limburg. Nou, ik heb haar leren kennen op Facebook. En ik maak zelf kunst. En ja, zo zijn we elkaar tegengekomen. En ik vond dit een superleuk, spontaan project. Nou, het is, zover ik weet, nooit eerder voorkomen dat een kunstenaar gratis zoveel werken weggeeft. En zo maak je kunst toch betaalbaar en dat het toch gewoon in elke huiskamer kan hangen. Even een foto nog met jou, Het is een dier van leefde van Ibi, Vivelien. Die is het ook al eens een keer. Haar kunstwerken voor Jan. Uit leefde. Ik wil je natuurlijk iets mij laten weten voor de hele wereld, voor Nederland. Dat er ook nog wel liefde bestaat. Dat het net alleen nog maar om geld gaat en ego en materialisme. Dat er nog meer bestaat dan alleen nog dat. Want dat vind ik wel heel belangrijk. Een soort boodschap ik wel. En dat is wat gewoon ik echt naar de Westhoek daar loopt. De leefde. Het is toch heel apart een belevenis. Wat maakt het zo bijzonder dan? Nou, wat gebeurt hier nou? Iemand die jouwt in de naam van de liefde, jouwt die al haar werk samen voort. Hoeft er niks voor. Er heeft wel wat mijn naam, kleinigheidje, maar dat hoeft niet. De riegen wordt langer en langer. De vraag is of er wel genoeg keuzes voor elke nien. Het was steeds leger, maar er komen steeds meer mensen. Dus ik hoop dat iedereen wel wat krijgt. Ik doe mijn best. Dus, Ibi had nou weer alle ruimte om nijwerken te maken. En dan, hoe 4 weer alles voort, Jan? Ja, dat is natuurlijk een verrassing, maar mij de Potlaats wist dat natuurlijk nooit.